André Zwart begint blesseerd op de bank, licht blesseerd. Hij zit je alleen een knibbel in het bilhaan en kan net starten in de toppers in top. Ik Marjolein Kroon speelt net, zit schorst en wordt vervangen door Evelien Soetendal. En wat kan top brengen? De regerend landskampioen. Die het jeder thuis verleert van LDODK en hier direct op erfstand komt door een vrijbal van Erwin Zwart. Maar top is natuurlijk een knappe ploeg die biedt prachtige acties had. Hier met Nick Picard. Hij mist je nog wel. Maar de onval gaat terug. De dubbel. En een prachtig doelpunt. 2-1. En de ploegen onderin elkaar net een soort in die beginfase. Nick Picard van Grutte aanstaan. De international laat zien dat hij waarom komt in vorm. Van Nick Picard. En daar is Evelien Soetendal. De vervangster dus van Marjolein Kroon. Laat zien dat ik zij mij doet en zij zet LDODK weer op voorsprong. Evelien Soetendal. Oeh, en een prachtige actie van de heren van top. Op de 400 meter wordt LDODK voortspelen. Prachtig doelpunt van top. 10-10 door Paul Arnolds. Vlak voor het schoft dan de demarrage van top. Maar Mick Snel, Egal International. En top rent uit naar het zien tredje. Een wanrunner van Mick Snel. In de tweede helft dan toch de entree van André Zwart. Hij kon net een hele wedstrijd spelen, maar oh wat is er nog belangrijk van LDODK. Wat heet. Zijn eerste schot en direct een treffer. Tolve tredje, de spanning is weer om. Maar ik top. Die ziet het vooral bij Nick Picard. En waarom ik net. Die is scherp. En weer een voorsprong van 3 goals voor top. Maar LDODK had Betty Jansma en die had het vizier op scherp. En zo blijft LDODK in de buurt in dit wichtige duel om dat tweede plak. En dan het eens hier. Betty Jansma zocht Friso Bode helemaal vrij staan. En die maken het creërs af. En dan is het verschil nog maar 2 en leidt de wedstrijd weer iepen. De laatste minuten met een haatral voor André Zwart in combinatie met zijn broer Erwin. En André die had het weer in de vingers. Hij kon dus maar een helft spelen, maar is ook zo belangrijk. En het verschil wordt litser en litser. Betty Jansma met de trolbraak. En dan is de voorsprong daar voor LDODK. Ze komen zelfs 2 goals voor. En dan met top in de achtervolging. Misverstand tussen de dames van LDODK. En daar wordt genadeloos van profiteerd. En top neemt weer oer. In de slotfase. Want we zitten in de laatste 10 minuten van de wedstrijd. Deze actie van André Zwart. Onvoorstelbaar. Wat is hij weer in goede douane. Hij kan hem enorm opladen en maakt het je creërs aan. En dan stiert LDODK weer op voorsprong. Maar dat wordt net lang. Want top had Nick Picard. En die laat zien dat korfbal soms heel simpel is. 21-22, een score van Nick Picard. We zitten op oorlogminuut van het einde van de wedstrijd. 1 punt verschil en daar is het Nick Picard en dat liekt de beslissing. 21-23. 23 opnieuw Nick Picard, inmiddels zijn 5e doelpunt. We gaan naar de laatste minuut van de wedstrijd. André Zwart kan het toch nog spannend worden. André Zwart nog een keer. En dan kan het dus toch nog spannend worden. Maar de tijd begint te kniepen. Exact 1 minuut op de klok. Top balbezit kan het dus rustig uitspelen. Mick Snel mist en de rebound is van LDODK.
En wat is er dan nog mogelijk? Er moet zacht worden om die ene goede kans. En waar mij hem nemen? André Zwart snijdt tussen. Bloedsteen. Diana van der Vorst met het schot. Rebound André Zwart. Er is nog tijd, maar die tikken terug. Erwin Zwart, kan hij het aan doen? Erwin Zwart van afstand? Nee. Maar wel de koer rekken, dus nog 24 tellen. En dan is het letterlijk de slotfase. En daar is Erwin Zwart op zijn broer André. En die scoort 23 gelijk. Fantastische acties van de gebroeders. 23 door André Zwart. Maar nog is het nog business. Door Eldiorga. Want er staan nog 14 tellen op een klok. En dus zie ik het top omdat Ian Scott van zelfs van Nick Picard. Nick Picard had al 5 keer scoort. Zit op een klok, nog 4 seconden, maar nog 1 keer een schot komen. Het is alles of niks, het wordt niks. Dat wil zeggen, het eindigt in 23 gelijk. Een prachtige apotheose. Marine Stoon verloor het niks. Top bleef tweede en Eldiorga bleef derde. Maar het viel als een winstpunt. Waar ik een knibbel in het bovenbeen aan. En vorige week was spelen, maar ik won maar heel veel pijn. En deze week knapt het net echt op. Dus nog steeds heel veel pijn. Dus ik kon toen op trainen nog heel weinig. Dus ja, toen is besloten dat ik net spelen zou. Net van oud begin aan. En ja, dat wiek logisch. En op dat moment weer het balen. En nou, dan is het uiteindelijk wel lekker dat je nog zo belangrijk wezen kennen, maar in invalbeurt. Ja, in invalbeurt, du hast een held te spelen. En du smist er gewoon 4 win. Ja, nou ja, dan ben je wel belangrijk en dat is gewoon lekker. En, natuurlijk word je vanuit het begin aan spelen en word je helemaal fit wezen, dus daar heb ik even over aan werken. Maar voor Joert weer het voor mij het maximale. En ik denk dat een punt is voor u als ploeg gewoon uiteindelijk het maximale weer. Ja, eerste helft zij kreeg iets beter gongs met 3 voorsprong de rest in. Tweede helft pakken wij het goed op, komen zelfs 2 voor. Ik heb het correct net doordrukken. Ja, 14 seconden voor het eind scoren wij nog de lead maken, dus ik denk een terechte uitslag. 14 seconden voor tijd, dan maak je het publiek hier wel helemaal gek, hè? Ja, geweldig. Geweldig. En ook weer zo'n actie van Eiwin. Hadden we het even moeilijk mee, hè? Want ze switchen steeds op André Zwart en Eiwin Zwart. Dus er moet ook steeds goed gekeken worden wie we gingen uitspelen. Ja, en dan zie je toch dat Eiwin echt een hele goede actie naar binnen heeft. En André hem in een 2 tegen 1 kans een meter of 4, 5 van de korf uitstekend kan afmaken. En dan heb je nog 14 seconden. Dus dan kan het, Nick Picard had hem er ook gewoon nog in kunnen gooien. En dat is ook wel het mooie aan korfbalsport op hoog niveau. Het zit allemaal dicht bij elkaar en mensen die hier dan in die zaal zijn, zelfs ook mensen die helemaal niks met korfbal hebben, die vinden het toch gewoon een geweldige happening. Ja, leuk.